Ja, het is een fanatiek hardloper, het is een goede sportman. Bovenal is het de burgemeester van deze stad, de burgemeester van Eindhoven, Rob van Gijsel. Ja. Hoe ging het vandaag? Nou, het was zwaar. Ik heb nog nooit zo zwaar gelopen. Ik heb 3 hele marathons gelopen, maar ik heb er nog nooit zo doorheen gezet. Het was prachtig weer, maar het was veel te warm. Dus ja, de warmte. Ik hoor het al vaker. Lag het echt daaraan? Waaraan merk je het en op welk punt merk je het? Je merkt het al heel snel dat je mond heel erg droog wordt. En dan weet je al hoe laat het is. Want als je mond zo droog wordt, dan weet je dat je lichaam zo ook onvoldoende vocht heeft. En je kan met dit weer met die wind heel makkelijk je vocht kwijt. Dus dan gaat het razendsnel. Ik denk dat het een paar liter is wat je zo wegloopt. Maar goed, het is wel, kijk, iedereen komt toch over de streep heen. Weliswaar niet in een streeftijd, maar ja, het is wel weer een geweldig feest. De burgemeester wel de streeftijd gehaald? Nee, absoluut niet. Nee, maar dat maakt niet uit. Ik had ook niet echt de streeftijd. Ik vond het leuk om uit te lopen. Maar ik moet wel zeggen, deze was wel erg zwaar. Want ik heb onderweg wel eens één keer gedacht, ik doe het niet meer. Dus dat heb ik nog niet vaak meegemaakt. Ze zeggen het, hè, de gezelligste marathon van Europa, het Stratumseind, noem maar op. Hoe is het om in uw eigen stad rond te lopen? Nou, dat is wel heel bijzonder. Ja, want dat laatste stuk, ik moet eens in mijn tussentijden kijken, word je door het publiek getild. Hè, vanaf de Parkstraat, eigenlijk Tongersestraat, Parklaan en dan Zuid-Dommelstraat, Markthoven. Ja, dan is het één groot feest. Dat is echt, je moet je gelopen hebben om te voelen wat mensen voor je doen. Hoe vaak hebt u gehoord, hey Verrek, dat is de burgemeester? Oh, ja, dat weet ik niet. Heel erg vaak. Heel erg vaak. Ik ga nou lekker omkleden. Hey. Dank je. Dag. Ja, het is onze eigen Cindy de Koning. Ze heeft echt meegedaan. Ja. Hoe ging het, Cindy? Ja, keigoed. Ja, ik heb echt niet verwacht. Want het was je eerste keer volgens mij, hè? Ja. Ik denk, nou ja, ik heb een grote bek. En ik wilde dit al 8 jaar. Ik denk, nou, vooruit 2010. En ik zei maar een tijd, 2:22. En kijk naar mijn klokje. Precies, 2:22. Dus ik heb even hard doorgerend, maar... En niet één keer gestopt. Dus Mogen we concluderen dat je een vlakke... een halve marathon heb gelopen? Nou, voor mij is het een hele goeie. Dus, ik bedoel vlak, hè, Cindy. Ik maak je geen verwijt. Ik bedoel vlak in de zin dat je hem goed opgebouwd hebt. Oh ja, gewoon constant eigenlijk goed gelopen. Eerste 10 iets beter dan tweede, maar dat hoort ook gewoon, geloof ik. Smaakt naar meer tussen het presenteren van Brabant Nieuws door? Nou, ik doe geen beloftes meer, denk ik. Maar wie weet. Het is wel heel erg leuk hier in Eindhoven. Echt feestje, gewoon carnaval. Hartstikke leuk. Dankjewel. Hij is voetbaltrainer, bekend voetbaltrainer en ook liefhebber van de halve marathon. Want ja, je doet ieder jaar volgens mij mee. Aad de Mos, in je eigen stad, hoe ging het deze keer? Het was vandaag heel zwaar. Dus, ik kan me herinneren, 2 jaar geleden was 's morgens bewolkt en de mistdag werd ook heet. Maar ik vond het op sommige stukken, was het, vooral in het begin, in de eerste 10 was weinig schaduw. De laatste 10 hadden we veel schaduw. Ja, dat we toch nog het vol kunnen maken. Veel last van de warmte? Ja. En... ik ben wel getraind, maar niet top getraind. Dus het is altijd maar maximaal 15 kilometer. En de rest moest je erbij inslepen op wilskracht. Ja, want welke tijd ben je op uitgekomen uiteindelijk? Ik heb geen idee, maar dat zal rond de 2:35 zijn. Daar ben je tevreden mee? Of? Ik loop niet op tijd. Ik vind dan voor mezelf, ik heb er plezier in. En ik wil zelf gewoon dat ding lopen. Omdat als je het niet gedaan hebt, weet je niet hoe leuk het is. Dat is een volksfestijn. Terug naar de basis en het is ook goed voor je gezondheid, denk ik. Hoe is het om in Eindhoven, je eigen stad, met al die gezelligheid, hoe is het om daar te lopen en word je nog een beetje herkend tussendoor? Ja, alleen maar. Mensen zijn heel enthousiast. Ik heb verschillende gelopen, Dam tot Dam en Thema's van Tilburg, ook in Brussel. Maar dit steekt er bovenuit. Eindhoven is fantastisch. Met die beentjes en het publiek. Iedereen is positief en stimuleert en trek je er doorheen. Volgend jaar weer? Absoluut. Zien we je dan. Dank je wel. Graag gedaan. Okay.